Dat zijn schansen gemaakt van willige tek en dus gebruiken de schansen van de boom. De klinktekstjes wat er overbleven. Dat brengt ze vroeger voor de oven te stoken. En die hadden goed een jaar gelegen, die zijn goed ruig en zus dat die beginnen direct te brennen. Ja, ik heb onder de dijk laten trainen, dat is rokken en volkoren turf. En dan begint het afvallen. Er zit dus niks van andere grondstoffen langs de dijk, rokken en turf. We moeten de muren van Mechelen. De tafel is niet van Mechelen. Dat is er nog niet. Dit is de kant, het is een mooie gedreend. Half hier is aangegaan. Hadden een half uur gedreend. Even gerust. En daarna weer afgedreend. Mooi zo, ja, de beste laat. Sorry, maar moet ik het slaan. Gewoon een lekker band. Kan gebeuren. Nou. Ja, sorry. Wist u Ja, ik weet het, ja. Ja. Dat er geen heel koers op zit erbij. Dat moet groepen blijven. Ja, dan moet er rusten.
van tevoren doen van vuurstoken, dat doen van opwarmen zeg maar, en dan blijft die hits beter in de koepel zitten. En dan we dat er dag daarna maakt van zuiver, de stok voor nu. En dan straalt ieder de warmte uit tegenover wanneer het erin gaat zitten. Ook 6 chansen erin en nog een dik hout erbij, dat kan je langer brennen omdat ze daar meer tijd heeft. Nu als ze zo dat dik hout is uitstoten, dan moet ze dat eruit halen voordat het boven gaat. Want dat is dan niet zo uitgebrand. Als het te vlot is, dan ga je het rieten scheuren op de plaats hoe ze het niet willen hebben. En dan is het deeg niet riep genoeg. Dat soort deeg moet je wel kunnen doen. En dat had een bepaalde tijd nodig. Dat was zeg maar met zijn brood begint te maken, wanneer het oorkomt, bis het 3,5 uur weer. Dus van dat soort deeg begint te maken, tot het doodkomt. Dat doet 3,5 uur. Als ze in de brood doet en een ver terug, is er nog niet genoeg gegaan. Komt terug met z'n 3000 en dan blijft dingen zo wie een is. Dadelijk vuurt dat dik uit. Dan kunt ze dit doen. Maar wat er toch te veel spanning op zit, dan gaat het alle kanten op. Ja, als je het bakken wilt zien, dan is het met jeker. Ja, hier zit dat ook. Daar hast je ook interesse aan dat vak. Dan kunt dat nog, dan blijft dat toch hangen wie tegenover de ander die dat maar zo maakt. Met hulp, dat interesseert zich niet zo heel voor je, dan blijft dat niet hangen. Je zou het konissen. Want je was vroeger alleen café bij ons. En bakkerij erachter, dus die dingen alleen doodbrengen en met de lui zelf komen laten bakken. Maar ik hoofd komen we op café en die mag nog het eten, dat weet je niet, ik weet niet hoe dat in de tijd ging. Maar die hebben hier, de papa wordt 10, nu 10. Die hebben van nu 10 tot in de jaren 20 gepakt gezeten daar, van de familie Konen. En die houden die bakkerij, ja. En daarna hebben ze het gegooid dus. Ja, vroeger, ik kan me herinneren dat de pap zag, dan gingen ze zich op de brouwerie kennetje vloeibaar verhalen. Voor dingen, de woorden die hebben nog niet zo bekend, voor dat ding het reizen te krijgen. Vocht, dat moet vochtig blijven. En daarvoor hebben we ons dat bedacht, voor de stoomstrie zo onder zetten. De stoomstoot eruit vrijt. En dan kunnen we ook voor een zeggen opzetten dat het niet te naad wordt. En dat is eigenlijk het ganse proces, dat is dat niet uitdrukt, het brood. Het zijn natuurlijk wel ontzettende valse concurrenten. Het is ook voor het straat af, het is nog subsidie. Ze zijn van de straat af, maar wat flinker drank, dat zeg ik dan niet. Wat er tussen beiden. Als het goed wit is, dan is het heet, dan is het goed in orde, dan kun je het.
Dus het achterlangs, dat is hoe de armen maar gelegen hebben gedonkerder, maar dat bovenlangs is er goed wit. Dadelijk wordt van eens even kijken wat het is. We zullen mensen opheugden. Dat is er ook nog een zo. Nog een beetje zo. Ja, de wacht moet er achter vliegen pakken. Zo, ja. Kijk, je kunt nu nog terug. Je kunt nu nog terug. Ik kan nog even. Ja, dat moet ik nog een kwartier. Het moet een kulke blijven dan. Als het erop duurt. Het moet niet tegen moer komen dus. Er zit nog te veel spanning erop. Laat me nog iets staan. Ik ken niet veel meer dat doen nu, maar we moeten wel af en toe erin kijken. Voor het zwaam er vanaf te laten als ze gaat. Dat was een goed bak. En nu moet ik de fles geraden nu. De drupjes gelezen. Dat is belangrijk nu, daar stond hij op. Ja, de oven moet de vloer moet stijgend zien naar achter. En de bovenste, het gewelf, moet ook stijgend zien naar achter. En daardoor kiest een werveling van de schroop, dus onder trekken de lucht in en boven duwt de smaan dan uit. En daardoor functioneert dat. Want als het dus niet rijntjes hazen moet dat tegen kapot zitten, dan hield het dat tegen en dan functioneert het niet goed. En dan worden dus van onder te zwart, van achter niet gehaald. Die beginnersfout hebben we allemaal zelf moeten ontdekken. Die zeggen allemaal gewoon, je moet achterstoken. Ja, wat is achterstoken? Dan denken ze, dan stikken ze er achteraan en dan deed het, maar dat deed het niet. Je moest echt achter beginnen en dan langzaam naar voren. En dan komt het wel goed. Ja, het is een goed gelukt, hè. Het is de eerste afnemer. Want dit boer doet erover kunt, dat is de Marie. We zijn dit hier gegeven onder even. We hebben er jaren van gekant, voordat het ze doen, voordat de boer hier.
Ja, dat hebben we toch jou Ja, gedaan. ja, en dan het te doen, want dat is goed. En we kunnen hier goed de familie doornemen. Ja. Hey, De Muppet Show. Maar van andere van. Oh, ik laat dat